Onderstroepte stritten, gebouwen die tot rommen waren en een soort wetterskeer. Op Pinksterman die Vlinier voelde er in Boetenpas zoveel rein dat er op goonplakken in het dorp wel 30 centimeter wetter stier. Ja, die grote Rijnval. Ja, is dat al een eerling? Alles weer stier blank, overal. Ja, dat weer vreselijk. Mijn zwager die werkt hier. Die hier hoor ik voor mijn wetter. Die had een hele nieuwe vlieg gekregen. Ja, die moest alles bijzetten om het wetter uit de hoer te krijgen. Ja. De kans op extreme buien wordt door klimaatverandering hield het grutter. Is het Frieske wettersysteem wel daaruit op zulke genoemde wetterbommen? We staan hier nou bij het Jongenkanaal. En hier bij de eerste sloers, waar dus het pijl van het jongen hier oergeet in de Frieske boezem. Als er in kwarte tijd een soort rein valt, zullen juist plakken like als deze onderstroepen. Maar als je je voorstelt dat het wettersysteem, bij de polders, die zijn ingesteld op een deltslag in een etmaal van 11 tot 14 millimeter. Dus dat betekent dus dat als er een 200 mm valt, dan is dat haast 15 tot 20 keer meer dan in feite de gemalen en alle wettergangen in feite op uitlijn binnen. Dus is er werk onder winkel. Anticipeer daar dus in varren op. Maak je draaiboeken, eventueel evacuatie. Dat klinkt heel gek alweer, misschien je het heel gek nou, maar nou het zo droeg is, maar toch is het goed om daar toch op tarret te wijzen en daar mee aan de slag te gaan. En dat beziekt het wetenschap Friesland te dwaan. Er zijn plekken waar het spannender is dan andere plekken, die weten we. We hebben modellen, we gaan berekeningen maken, daar zijn we mee bezig. We hebben stresstesten, die hebben we in 2018 gedaan en die zijn we nu ook aan het bekijken van wat voor dingen zullen er in de toekomst aan zitten te komen. Maar hoe mooier is het dat je het in je eigen gebied ook voor een deel kunt oplossen. En dat hebben ze hier dus ook gedaan. In Boetenpost hebben ze Vlinier speciale kratten onder de groenlijn dat bij volle rein rond 200.000 liter wetter in ken. Dit beeld zul je dus net meer zo gauw te zien wijzen.